Hallo allemaal! Ik zei hallo allemaal! Hallo! Dag jongens, dag meisjes, wat leuk jullie te zien. Je bent op dit station van harte welkom bovendien. Er is een hoop te doen vandaag, dat wist je al misschien. Het wordt een hele leuke dag, een leuke dag voor klein. Werken, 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 leuk! Zullen met z'n allen trein naar gaan doen? Ga allemaal maar staan en kom ons maar na, daar gaan we! De rieden van de trein gaan rond en rond. De rieden van de trein gaan rond en rond. De rieden van de trein gaan rond en rond. Een leuke leuke dag voor treinen. Maak eens een boom van stoom, push! Maak eens een boom van stoom, push! Maak eens een boom van stoom, push! Een leuke leuke dag voor treinen. Fluit maar zo hard je kan, woehoe! Fluit maar zo hard je kan, woehoe! Fluit maar zo hard je kan, woehoe! Ik ben de baas van dit station hier en ik moet er ook op toezien dat alle treinen op tijd rijden. Want als dat niet gebeurt, dan ontstaat er chaos en vertraging. Ja, maar dikke controleur, wat is het leuk dat er zoveel jongens en meisjes zijn om er met ons een feestje van te maken. Ja, we gaan lekker dansen en zingen en springen. Wacht eens even, conducteurs, wacht eens even, dat gaat helemaal niet. Ik heb namelijk een enorm probleem. Ja, ik moet 3 taken zien te verdelen en ik heb geen flauw idee onder welke treinen. Oh nee, dat is inderdaad een heel groot probleem. Ja, maar wat moeten we nu dan doen? Ja, een oplossing bedenken, maar die zou ons zou kunnen helpen. Nou, het moet iemand zijn die alle treinen kent. Maar welke trein kent nou alle treinen? Wat? Wat zeggen jullie? Oh, maar dan heb ik een idee! Laten we de jongens en meisjes vragen of ze ons willen helpen met zoeken! Wacht eens even! Dan heb ik een veel beter idee! Een briljant idee! Geniaal uitgedacht! Luister, wat zouden jullie ervan zeggen? Als we de kinderen zouden vragen om Thomas te roepen? Ja! Nee, dat is inderdaad een heel goed idee, meneer de dikke controleur. Dat zei ik toch. Nou, kinderen, zullen we allemaal Thomas roepen? Dat klinkt een beetje moeilijk, hoor. Weet je wat kinderen bedoelen? Zo, ik tel tot 2. 1, 2. En dan roepen we allemaal keihard Thomas. Is dat een goede? Dan komt ie. Opgelet. 1, 2. Go! Maar we doen het gewoon nog een keer om te repeteren. Wat komt er weer? 1, 2. En nou op je aller hardst. 1, 2. Prima. Hij is ontzettend lief. En hoor je in de verte het fluiten van een trein, dan moet dat vast een zeker die liever Thomas zijn. Thomas de trein maakt je vrolijk en blij. Perfect. Net als een vriendje, zo die zijn erbij. Ik doe het 1 keer voor.
voor en dan doen jullie het na. Let op. Klap, klap, klap en jullie. Van het station naar de haven brengen. Maar daar komt bij, het moet ook een hele mooie trein zijn voor de burgemeester. Hè? Oh, maar de lievelingskleur van de burgemeester is rood. Nou, dan vind ik het goed gemaakt. Dan zoeken we dus een mooie rode trein. Ja, nou, ja, dat welke trein is dat? Zeg het maar, ik is. Hè? Wie? James, natuurlijk, James. James, luister eens hier. Zou jij de burgemeester van het station naar de haven kunnen brengen? Ja, meneer. Helemaal goed. Nou. Oh, wat is er eigenlijk veel te doen, hè? Oh, dit komt ook. Ja. Ik zou eigenlijk ook wel zo'n trein willen zijn. Oh ja? Heel de dag lekker buiten rijden in de zon, langs de weilanden en de rivieren. Oh, wacht eens even. Dan moet je ook door regen en wind rijden, hè? Ik hou helemaal niet van regen. Nee, dat is. Jij wel, Thomas. Regen is wel heel leuk. Geloof me. Treinen houden van regen. Ja, zie je wel. Thomas is de beste trein. Zo is dat. Hey! Het is geweldig om de allerbeste treintje te zijn. Was een trein.
voorzitter, nou hebben we twee taken verdeeld, hè? Ja. Maar hoeveel taken waren er alweer? Drie taken, drie. Dus ik mis nog een. Wacht eens even, ik weet het. Ik zoek nog een trein die de post rond kan brengen. Dus een posttrein. Nou, wie zou dat wezen? Wie zei je? Percy, natuurlijk. Percy, de postlocomotief, natuurlijk. Nou, dan hebben we nu alle taken verdeeld. Ja, gelukkig. Probleem opgelost. Ja. Kom, zijn de bril van de jongens, zijn de meisjes. Ja, jullie waren geweldig, hè, kinderen. Ja, maar hoe, wacht, daar schiet me ineens wat te binnen. Hoor je dat? Bang, kind! Er schiet me wat te binnen. We hebben nou wel alle taken verdeeld, maar wanneer weten de treinen nou dat ze aan het werk moeten, hè? Oh, meneer de dikke controleur, hoe gaan we dit nou doen? Ik weet iets! Oh ja, Thomas? Oh, maar natuurlijk, als Thomas op zijn fluitje blaast, dan weet elke locomotief dat ze aan het werk moeten. Jongens en meisjes, kunnen jullie net zoals Thomas heel hard fluiten op je fluitje? Dat gaat zo. We gaan het een keertje doen, met z'n allen. Ik tel tot twee. 1, 2. Nou, ik vond de jongens goed hoor. Maar vlak de meisjes niet uit, die waren ook geweldig. Maar zeg, weet je wat mij nou een beetje tegenviel? Een beetje zwaar tegenviel. Dat was het aandeel van de mama's en de papa's. Oh, ja, vond je niet? Dat vond ik een beetje karig hoor. Dat was een beetje slapper, dat was die. Dus nou moet ik het goed maken, weet je wat we doen nog een keer? En dat doen we met z'n allen. En de papa's en de mama's die geven wat meer gas op. Meer poes! Ja. Jongens en meisjes, ga eens tegen papa en mama zeggen wat ze even meer poes moeten geven. Poes! Ja, heeft iedereen het gezegd? Goed, dan gaan we nog een keertje met z'n allen. 1, 2, 3! Dat was heel goed. Ja, inderdaad Thomas. En jongens en meisjes, weten jullie welke geluid de trein nog meer maken? Ja, dat tjoeka tjoeka. Woes. Tjoeka tjoeka. Tjoeka tjoeka woes. Ja. Tjoeka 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 woes. Woes. Is het geluid dat Thomas maakt? Jongens en meisjes, ga alles lekker staan. Tot we samen een trein maken. Tjoeka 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 woes. Is het geluid dat Thomas maakt? Maakt met z'n allen dit geluid? Het ding van de bergen en het geluid van het luid. De stond die stevig grote zee. Woesh, snel naar boven in de blauwe lucht. Vrolijke fluit zo luid en puur. Brandende kolen op het vuur. Storm en rots is uit een trein. Gierende remmen bij het lode zijn. Luid geschreeuw, volle kracht vooruit. Pippende deur die opent en sluit. Het genas van de wielen en de rails die kraakt. Is het geluid dat Thomas maakt? Oké, we gaan weer springen! Tjoeka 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 wosh. Wacht even, nu weten we dus wat de treinen moeten doen en wanneer ze het moeten doen. Inderdaad. En dat allemaal dankzij Thomas. Ik heb het niet alleen gedaan. We deden het samen. Ja toch, meneer de dikke controleur? Ja, natuurlijk. Je hebt gelijk, Thomas. We deden het samen met de kinderen. Kinderen, jullie waren fantastisch. Applaus voor jezelf. Applaus. Goed zo. En nu, aandacht voor de beste trein die er is. De enige nummer 1. De allerbeste trein die ik ken. Alle andere treinen houden van hem. Hij buft en buft en fluitend. Rijdt hij heen en weer. Het is het allerbeste treintje hier op hier. Nummer 1. Van zo goed en lief als Thomas is hij alleen. Hij is klaar.
Ja,